In het Wijzichtpark wordt komende zondag weer de landing van Duitse parachutisten nagespeeld. Het is een simulatie van de landing die plaatsvond op 10 mei 1940, de dag dat de Duitsers ons land binnenvielen. De bedoeling was dat die parachutisten snel zouden verzamelen, hun wapens zouden vergaren en heel snel oprukken naar de Zwijndrechtse bruggen om die vervolgens te bezetten. Alleen dat is niet helemaal uitgekomen. De containers waarin de wapens zaten, die vielen een heel eind verderop. En zonder wapen begin je niet veel. Dus de Nederlanders die hebben hier heel snel gereageerd. En die hebben de Duitsers in een nauw parket gebracht. Ze hebben ze omsingeld en uiteindelijk hebben ze de Duitsers tot overgraven gedwongen. Ook dat wordt nagespeeld. Vooraf wordt verteld wat er precies is gebeurd. En na afloop worden materieel, bewapening en uniformen getoond. Daarna volgt een tocht naar Museum 4045 aan de Nieuwe Haven. Een paar jaar geleden werden veel meer oorlogshandelingen nagespeeld, maar dat is teruggebracht. Nu worden één keer in de twee jaar één of twee situaties uitgebeeld. De landing en schotenwisseling in het Wijzigpark beginnen om 2:00. Rond 3:30 komen de acteurs aan op de Nieuwe Haven.